Hé, daar heb je kakker. Hé, daar heb je kakker. Hé, daar heb je kakker. Waar wonen ze? Kakker woont in Blaricum, in Bloemendaal of Wassenaar, in Adem-Zuid of Laren. In Naarden zijn er ook een paar, in Naarden zijn er ook een paar, in Naarden zijn er ook een paar. Wat zeggen ze? Diederik Jan, wat een mooie Volvo Station. Anne Fleur, wat een chique hockeystick. Koenraad Man, wat een lekkere au pair. Want geld, ja, dat moet rollen. Lies met de Gooise R. Lies met de Gooise R. Lies met de Gooise R. Hoe zien de vrouwen eruit? Hermesje om je schouders, een pauw met derrière. En kekke hippe laarsjes van Fred la Bretonnière. Van Fred la Bretonnière, van Fred la Bretonnière. Hoe zien de mannen eruit? Van bommeltjes of Timberland, een pringeltruitje om je nek. Een Tommy van de Bonnetrie, Lacoste sokken staat te gek. Lacoste sokken staat te gek. Lacoste sokken staat te gek. En hoe zien de kids eruit? Polootje van Ralph Lauren, een dure jas van Burberry. Een klein rood dokkersbroekje en andere kakkerige kleurrijke kleren van oilelilililili. Oilelilililili, oilelilililili.